Ik kijk er sowieso naar uit om straks met jullie allemaal een glasje te drinken op onze 20 jaar jubileum. Dit is niet onze eerste actie van dit 20 jaar jubileum. Ik vraag me af, zijn er mensen in de zaal die ook een taart hebben ontvangen van Vivide? Eén. Oh, dat zou ik wel. Kijk eens aan, wat leuk. En hoe vonden jullie dat? Was het leuk? Iedereen was eigenlijk toch enthousiast over onze taartactie. Nu, ikzelf ben 15 jaar actief bij Vivide. Ik zorg voor, samen met mijn collega's, zorg ik voor de online marketing. En sta ik in voor de Belgische klanten, voor de Belgische partners. En in die 15 jaar waarin ik al actief ben, heb ik eigenlijk heel wat gezien. Ik heb heel wat partners gesproken, maar ik heb ook heel wat klanten gesproken. En wat blijkt, dat heel veel mensen eigenlijk de dag van vandaag investeren in een webshop. En die investering vaak niet of nauwelijks terugverdienen. Maar hoe komt dat eigenlijk? Ik ben met die mensen gaan praten en ik heb gekeken wat er eigenlijk schort aan alles. En ik ben het ook gaan, met mijn marketingachtergrond ben ik ook gaan kijken van ja, klopt het eigenlijk allemaal wel. Nu, wat heb ik gezien? Dat mensen heel vaak investeren in techniek. Mensen zorgen ervoor dat ze een goede website hebben. Ze zorgen ervoor dat ze een mooie ogende website hebben, maar de techniek, de CMS, alle programma's die erachter draaien, die zijn allemaal dik in orde. Maar eigenlijk vergeten ze dat mensen eigenlijk nog altijd zaken doen met mensen. Mensen willen eigenlijk een soort van persoonlijkheid terugzien op een webshop. Die willen een gevoel hebben met een webshop. Of die willen natuurlijk aankopen bij een grote naam. Websites zoals Zalando en andere, bol.com, en iedereen kent die. We zijn gewoon, moet zeggen, overspoeld door dat hele gebeuren via de media. Maar de mensen met een kleinere webshop, mensen met een boutique of met een andere zaak, een dienstenbedrijf, die heel graag zaken willen doen met andere mensen, dat was eigenlijk toch van, zorg voor die persoonlijkheid. En persoonlijkheid zorgt ervoor dat je eigenlijk vertrouwen wint bij de mensen. En vertrouwen, dat win je eigenlijk door je persoonlijkheid uit te stralen. En hoe kun je dat eigenlijk vrij eenvoudig doen? Ik kijk er gewoon naar mezelf. En als ik naar een website surf en ik wil eigenlijk iemand gaan bellen, dan kijk ik altijd van, hey, is er eventueel een lijst met medewerkers die erop staan en staan er foto's op van die medewerkers? En dan kijk ik van, dat is de persoon die ik aan de lijn heb, en dan kijk ik eigenlijk naar die foto. Wat is dan juist zo? Wat gebeurt er op dat moment? Ik ga eigenlijk die persoon of dat bedrijf, daar plak ik eigenlijk een gezicht op van die persoon die ik aan de lijn heb. Als ik die persoon aan de lijn, als dat niet goed lukt, dan heb ik eigenlijk ook geen klik met dat bedrijf en zal ik ook niet aankomen. Maar daarom zeg ik ook van, investeer in een mooie foto van jezelf of van je team. Zeg gewoon van, kijk, plaats een mooie foto op je webshop, bij contact of gewoon vooraan al, of zelfs bij je producten, zodanig dat mensen gelijk zien met wie ze eigenlijk te maken hebben. Daarnet zei ik al, als ik bel naar iemand, ik ben iemand die nu al heel snel bel, als ik een vraag of een probleem heb, dan ga ik gewoon heel snel de telefoon nemen. Vermeld ook je telefoonnummer op een website. Telefoonnummer op een website zorgt er ook voor dat mensen zien dat het daadwerkelijk een fysiek bedrijf is. Het is niet Alibaba die daar ergens in China of weet ik veel waar zit. Nee, het is gewoon een persoon, een mens uit Nederland of uit België of uit Europa, die eigenlijk zijn webshop tentoonstelt en die eigenlijk producten verkoopt. Je kunt ook bij die mens terecht om een vraag te stellen, te bellen, of voorzien een online chatsysteem. Dat is ook zoiets. Zorg voor die communicatie, heel erg belangrijk. En dan nog eigenlijk last but not least, om het vertrouwen op te bouwen, investeer in SSL, investeer in een veiligheidscertificaat op je website. Dat herken je eigenlijk door het groene slotje bovenaan. Bij Vivide hebben we daar eigenlijk hebben dat gesnapt en we hebben ook gezegd van kijk, laten we ons ook investeren voor onze klanten. Laten we ook een veilig pakket bedenken, waar niet alleen backups voorzien worden, maar ook veilige e-mail en dus eigenlijk ook dat gratis SSL-certificaat. Dus dat zorgt eigenlijk ook voor vertrouwen. Nu ja, we hebben het vertrouwen gewonnen van die mensen die op onze website terechtkomen. En wat willen we nu eigenlijk? Nu willen we ze natuurlijk gaan verleiden. Verleiden doen we dat eigenlijk. Dat doen we door, dat is natuurlijk weer de grafische kant die daar naar voren komt, maar vergeet niet dat daar een bepaalde psychologie achter steekt. Heel veel mensen hebben een hele mooie banner bovenaan in een website,
En dat is leuk, maar als je online verkoop wil genereren, dan zorg je ervoor dat je producten eigenlijk gelijk in de kijker staan. Kijk maar naar een bol.com of kijk maar naar een Zalando of andere grote merken. Die hebben dat gesnapt. Die gaan ook heel vaak een producten gaan wisselen. Die gaan saleproducten online zetten. Die gaan er ook voor zorgen dat eigenlijk regelmatige updates gebeuren aan de homepage van een website. Omdat ze mensen toch steeds maar willen herhaalde aankopen laten doen. En op die manier eigenlijk gaan verleiden tot het voeren van een aankoop. Ja, verleiden is niet voldoende. Er zijn een aantal obstakels, er zijn een aantal drempels die eigenlijk op een website zijn. En die drempels die zijn eigenlijk, iedereen ziet ze altijd staan op een webshop, maar soms zien we er dat niet van in. En een van die drempels zijn bijvoorbeeld leveringstermijn. Zet op je website dat bijvoorbeeld vandaag besteld, morgen in huis. Dat gaan ze eerst checken. Wat is de leveringstermijn? Als de leveringstermijn veel te lang is, dan gaan ze gewoon zeggen van, ja, voor mij hoeft het niet, ik wil het eigenlijk vandaag of morgen al in huis. Vermeld dat duidelijk op je website. Vermeld ook duidelijk dat ze veilig kunnen betalen. Welke betaalmethodes je accepteert. Via wat het transport gebeurt. PostNL of in België dan voor je B-post of afhalen in een afhaalpunt. Mensen willen eigenlijk ervoor zorgen, willen eigenlijk hetzelfde ervaren als ze nu nog aankopen in een offline winkel. Dus gewoon in de winkel in de straat. Maar ze zijn eigenlijk nog veel kieskeuriger. Een aantal andere drempels zijn ook nog een keer kijken of mensen wel tevreden zijn. Ze willen ook mensen kunnen zien, ze willen ook mensen kunnen spreken. Of ze wel wat andere mensen vinden van jouw product. Ga dat ook gaan vermelden op je website. Nu ja, die verleiding is er al, die drempels zijn al weggewerkt. Maar nu komen we eigenlijk tot de actie. Iemand heeft doorgeklikt naar je website, heeft doorgeklikt naar je product. Die is ervan overtuigd dat hij eigenlijk op de goede plek zit. En daar moet het nu gebeuren. Het product staat voor zijn neus. En daar moet je eigenlijk zorgen dat er een knop staat, een call to action staat. En waarbij je zegt van oké, klik hier om het product te gaan bestellen. Zet daar ook nog een keer die drempels, neem daar ook de drempels weg. Zet daar ook nog een keer duidelijk hoeveel mensen dat product hebben besteld. Dat er gewoon vandaag besteld, of als je nu bestelt, heb je het morgen voor 10 uur in huis. En dat soort zaken. Dus heel erg belangrijk, zorg ervoor dat dat ding gewoon afgewerkt wordt. Dat bestelproces moet gewoon afgewerkt worden tot bij de betaling. Ja, testimonials, ik noemde dat net al. Mensen gaan getuigen wat, hoe goed jouw product is of wat de ervaring is met jouw product. Testimonials is ook zoiets van, mensen zeggen van ja, testimonials, hoe krijg ik dat bij mij? Wel, dat is eigenlijk vrij eenvoudig. Als je mensen hebben gekocht op je website, stuur dan een mooie e-mail met daarin van kijk, laat alsjeblieft een berichtje achter op mijn website wat je ervaring is met mijn product of wat ervaring is met mijn dienst. En dan krijg je van mij 5 of 10% korting. Dat zorgt voor herhaaldelijke aankopen en daarbij ook voor geloofwaardigheid naar andere klanten. En dan help je andere klanten overtuigen om ook bij jou aan te komen. Ja, afleiding. We kennen het allemaal. Onder de middag even een boterhammetje eten op het werk. Snel even kijken online. We komen in een webshop terecht. Oh, dat is een leuk product. Je begint je winkelmandje te vullen. En plots, oh, het is alweer 1 uur. Ik moet alweer beginnen werken. Winkelmandje zit nog gevuld. Ik heb geen tijd om af te rekenen. Wat doe ik daarmee? Ja, de meeste software de dag van vandaag die zorgt al voor de cookies. Dus die zorgt er eigenlijk al voor dat je winkelmandje netjes gevuld blijft. Als je straks thuis komt om 5 of 6 uur, dat je winkelmandje daar nog staat. Als dat niet zo is, zorg dan ervoor dat die persoon ook een wensenlijst kan bijhouden. Dat die eventueel gewoon dingetjes aan een wensenlijst kan toevoegen. En dan kan hij thuis gewoon zeggen van ja, kijk deze wensenlijst, ik ga die gewoon bestellen. Dat werkt gewoon, omdat er gewoon veel te veel afleiding is de dag van vandaag. Al is er iets dat gebeurt op tv, op je werk, om het even waar, zorgen we gewoon voor dat die aankopen gewoon verder, later kunnen afgewerkt worden. Transparantie. Ik zie het ook veel te vaak. Je komt in een webshop, je komt het aan het afrekenproces en plots komen daar 10 euro kosten bij. Dan denk ik van ja, wat is dat nou? Ik bestel een product van 10 euro en aan het einde komen er 10 euro kosten bij. Ja, dat wil ik eigenlijk niet. Ik wil gewoon hebben dat ik wat ik zie in het begin, dat het ook de prijs is waaraan ik afreken. Heel veel mensen gebruiken ook je website als een soort, of je winkelmandje als een soort rekenmachine.
Die gaan alles bij elkaar klikken, die kijken dan in het winkelmandje, oh oké, okay, 50 euro, mooi, dat wil ik. Ik ga bestellen en dan achteraf komt er nog eens 10 euro bovenop. Daar hebben ze niet op gerekend. Dus zorg ervoor dat dat eigenlijk transparant is. Vermeld het dan in het begin. Dat zorgt ervoor dat de aankoop in je website veel vlotter gaat. Ja, e-mail. Je ziet, ik heb daar een beetje een robotachtige e-mail poppetjes gezet. Waarom? Omdat het aan de ene kant, ik merk op als ik mailtjes krijg ter bevestiging van mijn aankoop, dan zie ik echt zo'n mailtje van ja, dit is gewoon, dit rolt gewoon uit de zoveelste webshop, module, WooCommerce of whatever. Je kunt er gewoon voor zorgen aan de hand van een paar tools dat je een mooie gepersonaliseerde e-mail kunt sturen naar iedereen. Zorg ervoor dat er herkenbaarheid is naar je eigen webshop of naar je persoonlijkheid. Maar in die e-mail spreken mensen ook aan met voornaam en achternaam. Geeft het gevoel dat het een persoonlijke mail is, ook al is het een robotmail, maar zorg ervoor dat die persoonlijke feeling er is. Vermeld ook een aantal zaken zoals linkjes naar hoe kun je terugsturen, wat is mijn retourbeleid, wat gaat het kosten om terug te sturen, hoe kun je makkelijk annuleren of dat soort zaken. Dat zijn dingen die mensen heel graag zien. En vergeet niet om mensen ook te vragen om een testimonial achter te laten via jouw e-mail. Ja, dat zijn een aantal zaken. Ik heb zoiets van, dat weten we allemaal. Maar het zijn precies die aha-momenten. Als je hier nu zit en je ziet ze passeren, dan denk je van, ja, dat is eigenlijk wel juist. Dat klopt wel, maar dat doe ik zelf niet op mijn website. Ja, ik heb ook een aantal valkuilen. Ik sprak er net al twee mensen. Ik zie veel te vaak, als je echt met mensen praat en zegt, goh ja, mijn webshop dat draait eigenlijk niet en hoe komt dat eigenlijk? En dan ga je even aan de praat met die mensen. En waar kom je dan op uit? Van, goh, hoeveel tijd besteed je eigenlijk aan je website per week? Heb je daar wel eens over nagedacht? Goh ja, 1-2 uur per week? Dan denk je van, 1-2 uur per week? En je moet de hele wereld bedienen. Dat kan toch niet? Hoeveel uren sta je in winkel dan op een week? Ja, een webshop is een fulltime bezigheid. Ik zeg niet dat je shop moet sluiten en dat je gewoon volledig online moet draaien. Maar het is wel iets waar je fulltime mee bezig moet zijn. Je moet je concurrenten ook in het oog houden. Je moet online kijken wat zijn de prijzen bij de concurrenten. Wat doet mijn concurrent? Hoe speelt hij op de klanten? Pas ook je website aan. Zorg ervoor dat die up-to-date is. Zorg ervoor dat de producten die online staan, dat je die ook daadwerkelijk nog in stok hebt. Ik zie veel te vaak dat mensen gewoon een bestelling willen krijgen en dan zeggen ze toch niet van, nu heb ik eens een bestelling en nu kan ik ze nog niet leveren ook. Of anderzijds ook, nu heb ik een bestelling, maar ja, dat is veel te ver weg, dat is helemaal in België. Ja, dat ga ik toch niet doen. Dus ik heb hier een hele grote palet eigenlijk wat de deur uit moet en dat ga ik toch niet helemaal naar België brengen of laten brengen. Dat kost me veel te veel geld. Ja, dat doe maar niet. En wat krijg je dan? Moeten mensen gaan terugbetalen of dan moet dat wil je niet. Je stelt mensen gewoon ontevreden. Ja, versturen, terugsturen, ik zei het daarnet al. Het is echt een echt voorbeeld wat ik nu aanneem. Iemand die ik ken, die heeft een bloemenbedrijf. Die kreeg een bestelling binnen van een palet potgrond. Voor te leveren in, ik denk dat het hier in de streek van Utrecht was. Hij zei van, ja, ik heb een bestelling binnen. Goh. Ik zeg, en waar is het? Ah ja, in Utrecht. Ik zeg, oei. En heb je al nagedacht hoe je dat daar krijgt? Ja, ik denk dat ik gewoon maar het geld terugstort. Verloren kans. Nu bleek dat de potgrond van DCM in België blijkbaar goedkoper is dan in Nederland. En dat er eigenlijk wel een vervolgbestelling zou kunnen uitkomen. Maar ja, in dit geval dus niet. Dus investeer ook in een goed versturen- en retourbeleid. Dat is ook wat ik eigenlijk wil meegeven. Zorg ervoor dat het goed geregeld is. Denk daar goed over na, alvorens je website of je webshop te starten. Ja, eigenlijk vrij eenvoudig, alles op een rij. Win het vertrouwen van je klanten. Win het vertrouwen in je website, in je onderneming. Verwijder die drempels. Zorg ervoor dat iedereen mooi... Vermeld die zaken op je website waar iedereen eigenlijk over valt of waar iedereen aan denkt alvorens hij een aankoop uitvoert. Wees transparant, zorg voor geen verborgen kosten. Zorg er ook voor dat mensen makkelijk kunnen terugsturen, verzenden naar een tournee. En zorg er ook voor dat je website steeds up-to-date is. Dat is zo belangrijk, want het is echt zonde als je ziet dat mensen een bestelling plaatsen en je kan die niet leveren. Ja, ik heb als laatste slide heb ik een slide geïntegreerd met de cijfertjes die erop staan. Die wil ik zelf even spieken, want ik ken ze niet uit mijn hoofd.
Zo zie je dat 42% van de online shoppers eigenlijk een website, of je de shopping gedeelte van de website verlaten omwille van de levertijden, of niet vermelden van de levertijd, of een te late levertijd. En dat 1/3 van de shoppers eigenlijk een extra fee betalen, ik herken mezelf er ook in, een extra fee betalen om een snellere levering te krijgen. Onlangs betaalde ik ook denk ik iets van 15 of 20 euro extra, omdat ik eigenlijk de dag nadien mijn bestelling zou ontvangen en dat ik ook nog het uur kon kiezen dat ik zei van oké, tussen 8 en 12 wil ik graag mijn bestelling krijgen. Ja, dus daar zie je ook 2 tot 3 dagen delivery time is eigenlijk wat ze plezant vinden. En 63 van de online aankopen, die zeggen eigenlijk ook van oké, wij kijken eens naar de return policy, alvorens we de aankoop gaan doen. We kijken, en daarin herken ik mezelf ook, wat als die broek die ik nu bestel mij niet past? Kan ik die terugsturen? Krijg ik mijn geld terug? Ja, je krijgt je geld terug. Dat is gewoon door de wet zo gesteld. Als je binnen de 14 dagen een product terugstuurt, dan moet je het geld ook retourneren. En ja, ook het makkelijk te begrijpen, ook niet heel veel hoeken en kantjes en gaten. Kijk maar naar Zalando, die stuurt eigenlijk al een sticker mee van kijk, als je wil retourneren, plakt gewoon op de doos, doe het op de post en het is nog gratis ook. Nu ja, ja, hier 46% ontvangt graag zijn producten zoals verwacht. En ze vinden ook dat eigenlijk de mensen, de shop, moet investeren in een track and trace systeem. 75% van de shoppers geloven daarin dat eigenlijk het ding is. Ik merk het zelf ook, want ik wil niet graag dat mijn goederen worden afgeleverd bij de buurman ergens in de straat. En dat ik dan zelf moet gaan zoeken, moet gaan aanbellen van wie heeft hier in godsnaam mijn pakketje ontvangen. Dus dat vind ik eigenlijk heel erg vervelend. Zo, dat was eigenlijk mijn presentatie.